Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Je bij optredens van Dina, maar ook Ad van der Veen. En we zullen nog een optreden krijgen van Ralf Louis. En we beginnen met Aaron Veninga en zijn band. Dan niemand ooit heeft gedaan. Ik reis als het moet langs de diepte van de oceaan. Het is geen punt om hier mijlen ver vandaan te gaan. De kilte van de nacht breekt niet. De hitte van de woestijn wijkt niet. Maar wie zijn liefde voor ogen ziet, is bereid door het vuur te gaan. Want zoekend naar geluk, zo zie ik de mensen om me heen. Dan kijk ik liever verder, blijf op zoek naar jou alleen. Want ik wil wonen waar jij bent. Ik wil wonen waar jij bent. Het maakt me niet uit of iemand of iets ons kent. Ik wil wonen waar jij bent. Ik reis probleemloos naar Amerika. Als ik dan maar naast jou kan staan. De hoogste berg langs de krater van een vulkaan. Als ik daar maar naast jou kan staan. Want zoekend naar geluk, zo zie ik de mensen om me heen. Dan kijk ik liever verder, blijf op zoek naar jou alleen. Want ik wil wonen waar jij bent. Ik wil wonen waar jij bent. Het maakt me niet uit of iemand of iets ons kent. Ik wil wonen waar jij bent. One, two, three, four. Ik wil wonen waar jij bent. En het maakt me niet uit of iemand of iets ons kent. Ik wil wonen waar, ik wil wonen waar jij bent. Ik wil wonen waar jij bent. En het maakt me niet uit of iemand of iets ons kent. Ja, tof begin. Aaron Veninga en zijn band. Straks praten we nog een piep vol, maar we gaan eerst terug met een oor optreden. Mijn man die hier net bij komt, maar wel een binding had met Friesland. Sterker, zijn nieuwe album is opname in Lippenhuizen. Dit is Ad van der Veen. Here in this old place, I used to come for comfort, singing out and praying faith. Lay that burden down. Choir and organ filled the air with a sound so mighty and so sweet.
what was then is still around, all so graceful and obsolete. There's a reason for community, a common thread still within range, with all that once was living on, in a world of restless change. What you believe in, keep it to yourself. There ain't no need to show it round. That forgotten spirit come alive in the heart of every town. Here in this old place, lasting values linger on. Find an old vibration there when all renewals come and gone. Walls and windows are standing strong round the love that's still in place, in the pillars and the weathered pane on old Maria's smiling face. There's a reason for community, a common thread still within range, and all that once was living on, in a world of restless change. What you believe in, keep it to yourself. There ain't no need to show it around. Let forgotten spirit come alive in the heart of every town. Now everybody all around surely gotta make a stand, invoking higher power, never made no one a lesser man. And there's something reaching out, you can feel it everywhere. And eyes don't see and ears don't hear, well, that don't mean it isn't there. There's a reason for community, everyone to gather round. If not for faith, then unity in the heart of every town. What you believe in, keep it to yourself. There ain't no need to show it round. And let forgotten spirit come alive in the heart of every town. Here's to the graceful and the obsolete in the heart of every town. Ad van der Veen. Ik vind een van de beste singer-songwriters uit dit land. Meer dan 30 albums had hij intussen op zijn namen. En er komt een nieuwe album uit. Maar een mooi Fries verhaal er ik nog bij. Want hij had het opname in de Pieterstjerke. En dat is in Lippenhuizen. Straks het verhaal, want we praten nog even een piep vol met hem. Maar ik moest er ook even nog denken, die tjerke. En dat als, ja, ik zeg maar even, als podiumbroeker. Want de dame die je naast me zit, dat is Dina Popma. En die had ook een nieuw album uit onder de titel Medicine. Prachtig Friestalig album. Haar eerste trouwens in de Friese taal. En ik zei, had hem opname in een tjerke hier in Friesland. Maar net in Lippenhuizen, maar in Ketlik, hè? Ja, het Thomaskerkje. Waarom precies die locatie? Het past heel goed bij het verhaal van het album. Waarin ik echt de vraag stel, wat doen wij om u te bezinnen en waar doen we dat dan? Nou, dat wie eigenlijk altijd de tjerken. En nou is dat wat oors. Maar ja, en het een hele oren sfeer, oren akoestiek. En ja, dat maakt het wel dit album heel erg. Had toch botziek maar naar de goeie tjerken? Want die tjerk had een
heel simpel zijn een langere galm dan de oren. Ja, nee, je werkt wel vrij snel uit. Nou ja, maar het wil een beetje passen bij was Tine Hollehast natuurlijk. Nou, dit is het net de volle, net de mens. Is maar. Medicijn, dus hij is het leven. De titel van de plaat. Kun je eens uitlezen hoe het bij dat wut kwam best? Ja, ik vind het een heel mooi wut. Want het klinkt haast universeel, is mij. Dus het is Fries, maar het is ik waar iedereen kent dit wut wel. Ik had het in het Fries steeds. Dus dat vind ik heel mooi. En ja, het is echt de kern van de plaat. En alle nummers die op de plaat staan, die vormen in Marmakoor de ingrediënten van mijn medicijn. En dat breng ik eigenlijk oor naar de mensen. En wat is dat van medicijn? Sjongen, doensje, kroepen, stwarje, stilte. Eigenlijk, ik kwam erachter dat het van mij hele simpele dingen waren. Dus maar mijn hinder rinnen langs de Zedik. Dus ik dacht van, daar word ik al helemaal rustig van. En viel ik meer beter terug als ik een minder dag heb. Maar als ik een goede dag heb, dan wil ik doensje. Maar dan is dat mijn uitlaatklep. Of, nou ja. En zij hebben alle jaren, denk ik, uw eigen ingrediënten van uw eigen medicijn. Een medicijn om die goed te voelen of om die zelf gelukkig te voelen? Hoe vier gist daarin? Nou ja, ik denk dat wij in dit heel erg ziek in de binnen. Het loon is net meer de pilaar van de mierskip, maar van de. En dus we zie je nog steeds naar dat ene plak waar we naar daar gaan kennen. En dus we loeken ik een soort oren culturen of oren religies of oren levenswijzen aan uit orenland. Maar ik dacht, ja, wat hebben we dan zelf? Nou, en daar heb ik onderzoek naar die. En daar is een boek uitkwam, My Dit Album. Nou, en daar is een hele mooie interviews in. Daar ging ik echt waarom naar de tijd, hoe dienen we het verder kerken. Daarin beziek je ik van, nou, wat is nou het goede medicijn voor u? Is dat de westerse farma-industrie? Of is dat de kroedekunde, de kroedenleer? Of is het beide? Nou, en dat is heel nieuwsgierig onderzoek worden. En het past gewoon heel erg bij deze tijd, denk ik. Zat hij een behoorlijk project. Wat is het alleen? Er is een boekwerk bij, interviews dienen. Dus het is net alleen maar een paar versjes die het op de plaats zet naast. Hier is dat voor in de hol om het zo uitgebreid te doen. Of weer dat gaandeweg, ging de wij in dat project die dat erbij kwam. Ja, dat is er wel vrij snel bij kwam. Omdat ik eigenlijk een heel soort vertelling hier, maar ik dacht, ik kan net alles in de versjes griepen. En ik vond het belangrijk dat orenmeesken praten over wat ik misschien zelf ook wel in de holle heb. Of het idee wat ik heb over hoe ik naar de broodje. Maar dat zij hun verhaal op die manier ik terug aan kon. Had je alles zelf dienen? Of had er een heel technisch team omheen gebouwd in die kerken die het mij iemand opnemen best is? Hoe hast het ompakt me worden? Nou, ik heb het meeste wel zelf in de zin van de demo, de pre-productie, alles voorbereid, alles componeerd, arrangeert. En toen ben ik met Bonne van der Waal, heb ik alles opname in de kerken en die had de plaat heel mooi mixed. En dat is gewoon een hele fijne gearworking. Dus ja, ook al goed onvielen heb ik net zoveel wat nodig. Opname in de kerken, maar er is ook nog een kerkentour door. Ja, die begint 1 april in Beers. En dat ben 10 kerken terug Friesland heen in gearworking met de Popfabriek en Stichting Oude Frieske Kerken. En ja, dat wordt een hele mooie tour. En eigenlijk ben die kerken waarom joen aan de meerskip. Dus iedereen mag nou komen. Ik als netloos als het ware. En dat wordt een soort opnieuw een soort podium waar artiesten zoals ik maar deze plaat gewoon heel goed terug te kennen. Op de plaat en hij scoot aan naar Goorn. Of get nice steen, maar ik even zeggen letterlijk is Douwe Dijkstra. De plaat, nou, die komt nog net helemaal officieel uit. Eerst 2 singles. En wanneer komt die officieel de hele plaat uit? 26 mei komt de hele plaat uit. En nou is de eerste single weer Vrouw en de tweede single is Tarje. En die gist no live aan. Mij, Douwe Dijkstra, live in Noorderwien. Op zee. Ik wil sliepen, maar het slaagt mij net. Boeten
zat juster een kort. Ik ben benauwd, alleen gewoon rustig, wil ik in het juiste staan. Ik sta. Verdient mij alles wat voorbij komt. En nou ben ik verstieven. Hoe kom ik hier weer uit? Weet mij brekken, mij niet plak. Geef maar uit mijn waai, laat mij maar even, want ik wil stwarje. Laat mij stwarje, geef maar uit mijn waai, laat mij maar even, want ik wil stwarje. Laat mij stwarje, geef maar uit mijn waai. Laat mij maar even, want ik wil stwarje. Laat mij stwarje, geef maar uit mijn waai. Laat mij maar even, want ik wil stwarje. Laat mij stwarje en mij alles wezen wat groter als mij is. En mij alles wezen wat groter als mij is. We binnen het lacht en het tjuster. We binnen leefde en het tjuster fret ons op. We maaitje, bouwen en brekken alles weer over. We wegen je te heel. En slaan het stikken, squorren en kapot. Ach, wat besto leef. Bedienen echt en somtijden een spultje. We kunnen razen en razend leelijk wezen. En dan weer balsem je een zelfde stem, een zelfde onrekking op eer, meteen sleeën wezen. En maar die mooie eigen oosje en ach, dat is zo lief. We denken alleen nog aan onszelfs en met één mij alles. Houd het stief beet en laat het zo weer vallen. We zijn van wetter en van stien, kent wester alles hinnen, maar nee het waan is ik moedig. En dan komen de erin. We moeten het aan de kant komen, zei ze. Wat we vullen het dus net, zei ze. De mensen die met haar holle praten. En net doet haar het waai. Het moet beter worden, beter wezen. We moeten beter ons best waan, flink wezen. Terugzetten, ons er terug in slaan. Het moet beter worden, beter wezen. We moeten beter ons best waan, flink wezen. Terugzetten, ons er terug in slaan. Waarom moeten we makkelijk worden? Hoe kunnen we beide wezen? We binnen leefde, het lacht en het juster fret ons op. Ik ben leefde. Ik ben het lacht. Ik ben leefde.
het lacht. Scoren en kapot. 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 Ik ben liefde. Ik ben het lacht. Bist du nog verbonden mij? Wat de roene die voeten leidt, nog verbonden mij. Wat nog komen moet, nog verbonden mij. Nog verbonden. Nog verbonden. Nog verbonden. Is nog ziek hou je op de hoogte van de berg. Is het nog te dwaas in het juiste van het juiste? Is er nog een des maar kroppen kist? Door iets maar hudden en vluggen bist du nog verbonden. Nog verbonden. Nog verbonden. Nog verbonden. Nog verbonden. Nimm die mij die zin. Die mij die zin. Liet het kerst het opnemen. Liet er hier de haverk dwaan. Liet de wind het uit in kop slaan. Liet alle trin maar rinnen. Die mij die zin. Die mij die zin. Die mij die zin. Die mij die zin. Dina Popma, maar haar nieuwe album. 2 singles ben er dus van uit.
En haar album, het hele volslijne album, komt dus in maai uit. Mooi om haar hier te gast te hebben. Ik together met Douwe Dijkstra trouwens. En een bijzonder verhaal, dus dat ze heel bewust kiezen had voor een Lietse kerk in Kettelijk, om correct te wezen. En dat verhaal komt bij een beetje overeen bij de man die je nice besteedt. We hebben Suverkekkel even maar één nummer jet. En hij doet aan nog een nummer live hier in de studio. Art van der Veen, want die had misschien dan zo ongeveer 30 albums op zijn namen. Maar daar zit nog nooit iemand bij mij een kerkorgel. En die kwam die tjen in Lippenhuizen, in de Pieterskerk. En daar had hij zijn nieuwe cd-opname. Maar een bijzonder verhaal. Maar Art, welkom. Mooi dat je er bent. Dag Willem, leuk om terug te zijn. Heel goed. We hadden net het verhaal van Dina en een kerk in Friesland. Dat geldt voor jou ook. Wat was het, de kerk of was het het orgel dat jou hier in Friesland heeft gebracht om je plaat op te nemen? Het was allereerst een optreden in de Lippenhuizense Pieterkerk. En ik kwam daar binnen en ik was eigenlijk meteen gecharmeerd van het gebouw. Er zijn heel veel kerken in het land die leeg staan. Hè? Dus ik had dat al vaker gezien. En in het gunstigste geval worden ze met andere dingen worden ze ingericht. Woningruimte, weet ik veel wat. Maar sommige ook afgebroken. Prachtige gebouwen. Kerken zijn natuurlijk het hart van ieder dorp en stad. En als het hart eruit gerukt wordt, krijg je nooit meer terug. Hè? Maar ik kwam in Lippenhuizen binnen en ik was meteen eigenlijk... de ambiance prachtig, de akoestiek was prachtig. En toen mocht ik even achter het orgel. En toen ik die eerste akkoorden hoorde en ik hoorde dat die ruimte vullen, toen dacht ik aan een plan wat ik al heel lang heb. Dat die muziek van mij verbonden is van oudsher, historisch gezien, met spiritual muziek, met kerkmuziek. Dus die country folkachtige muziek, die heeft een link. Ergens heel erg in de verte. En ook nog mijn moeder speelde kerkorgel vroeger. Dus die dingen, die denk ik, maar dat was niet bewust. Dat was onderbewust, werd dat aangewakkerd. Ik dacht, hier moet ik zijn. Toen kreeg ik de kans om daar dus neer te strijken en opnames te gaan maken. En toen want ik had nog geen liedjes. Ik had alleen de gedachte. Het plan was eigenlijk een beetje ontstaan. En toen werd het muzikaal als door een wonder ingevuld. Want niet ieder liedje past in zo'n ambiance. Maar ik kreeg de liedjes zo. En eigenlijk op chronologische volgorde waarop ze kwamen, heb ik ze gespeeld. En dat is ook ongeveer de volgorde die op de plaat is gekomen. Gewoon één flow. En ik deed het orgel en gitaar en het viel samen. En ik dacht, dit moet het zijn. Maar nog niet helemaal. Want het bijzondere vind ik persoonlijk, want aan dit hele verhaal is dat het een dubbel cd is geworden. Maar die liedjes die je daar hebt opgenomen en voor hebt geschreven, daar heb je nog iets mee gedaan. Ja, want we hadden die kerk klaar. Die hebben we dus uiteindelijk was dus met orgel en gitaar en koor en pedal steel en drums en alles ingekleurd tot een productie. Toen was dat klaar. En toen kreeg ik een uitnodiging in Duitsland om met mijn oude band, elektrische band, de O'Neills, te komen spelen voor een festival. En dat had ik in geen jaren gedaan, elektrisch spelen. En toen ik dat weer voelde en we eigenlijk weer zo'n klik hadden met z'n allen, toen had ik nog steeds die liedjes bij me. En ik begon ze te horen met die band. Echt. En daarbij kwam de gedachte natuurlijk van, ja, The Heart of Every Town, dat is ook een kroeg. En die band die nemen niet mee de kerk in, die gaan we in de kroeg opnemen. En ja, toen was het idee van een dubbel cd geboren met dus dezelfde nummers in een totaal andere energie en beleving. Ja. Pracht verhaal. Het lijkt me ook wel. Ik kan me voorstellen dat je heb je tijd genomen tussen die beide opnames. Ik kan me voorstellen dat als je zo'n kerk komt, het best heftig om volgens mij zo'n hele opname te doen. Ja. Dat je ook even los moet komen van die nummers om ze opnieuw weer te interpreteren. Is waar. Het geluid van die kerk was zat heel erg in mijn hoofd. De akoestiek, dat orgel. Dat is heel uitgesproken, hè? Ja, het was heel mooi om daar op te nemen. En het geluid is daar heel... Ja, dus dat zit dan helemaal, staan je oren naar, zo gezegd. Maar als je dan een paar keer stevig gaat rocken met de band, dan gaan je oren weer die kant op. En daar zat inderdaad een paar maanden tussen. En toen zijn we de kroeg ingegaan. En we hebben wel die liedjes anders moeten toonzetten. Want in de kerk zing je en speel je lager en gedragen en rustiger. En met de band is echt loeiende energie. Dus dan moesten sommige dingen wel een kwart of een kwint hoger. En daarom herken je het ook bijna niet als hetzelfde liedje. Maar totaal andere beleving. En nou, toen kwam natuurlijk de grote truc. Dan heb je beide versies. Dan moet je beide versies afwerken. En dan raak je wel eens af en toe van... want het is ook weer belangrijk op zich, is het leuk. Bij sommige liedjes is het verschil weer niet zo groot. Dus dan moet je echt gewoon kiezen voor een uitgesproken kerkbenadering. Dus één liedje heb ik uiteindelijk weer gekozen in de orgelbenadering. Die verder uit die kroeg lag. Want die leken te veel op elkaar, snap je? Dus dan is er echt twee hele verschillende belevingen per cd. Twee hele verschillende sferen zijn het geworden.
Dat wordt nog wat. 2 april ga je hem presenteren in die kerk. Ja. Met de O'Neills, met de band. Ja, Ja, dat wordt de truc. hoe ga je het oplossen? Nou, we gaan dus naar... Wordt het een kerkoptreden of een kroegoptreden? Of wordt het een beetje voor beide? Het wordt beide. We doen 2 sets. En we beginnen dus met de kerkset. En dat is ook gewoon de opbouw eigenlijk. Hè. Dat is een luisterset. En eigenlijk komt die muziek dan thuis. Ik wil ook beginnen op het kerkorgel. Maar het is moeilijk. Het kerkorgel zit in een andere hoek van de kerk. En het is heel moeilijk om contact te houden daarvan af met de mensen die meespelen. Dus we moeten op het podium dit orgel meenemen. Dat heeft ook een heel mooie sfeer van een kerk, zoals je ziet. En dus uiteindelijk gaan we daar met de band spelen, maar in de akoestische versie. En dat betekent dat we ander instrumentarium hebben. Dan is er een pauze. Dan gaat het orgel aan de kant. Dan gaat de percussie aan de kant. Dan gaan de elektrische gitaar gaat om. De drums komen tevoorschijn. En misschien gaan wel de stoelen uit de zaal. Dat weet ik niet. Maar in ieder geval dan komt de kroeg in de kerk. Inderdaad. Over dit orgel gesproken. Er stond net iemand achter en die gaat straks weer achter staan. Wie is dat? Jan-Erik Hoeve. Die ken je al heel lang, hè? En Jan-Erik en ik gaan al, ik denk, ruim 40 jaar terug. Eind 70er, begin 80er jaren zaten we al in onze eerste band, Personnel. Een van de eerste incarnaties ook van die band. En Jan-Erik is van huis uit pedal steel gitarist. Maar wat het leuke is, toen ik dit project ging doen, toen hoorde ik ook van hem, dat hij woont in Beets. Heb je een mooie oude kerk en hij mag daar van tijd tot tijd het stof uit de orgelpijpen blazen. Dus hij zit regelmatig achter het orgel in de kerk van Beets. Vandaar dat hij dus ook heel goed in de kerk past in Lippenhuizen. En om correct te wijzen, Beets, dat is Noord-Holland. We hebben een Beets hier, maar dat is Nijbeets. Nou, wordt net al. Ja. Goed, complex verhaal. Dubbelalbum dus. Heart of Every Town. Prachtig mooi. Wutters presenteren in Lippenhuizen. Daar waar die opname is, hier in Friesland. Art van der Veen, meisje en hele band zal daar dan in ieder geval die plaat presenteren. Maar we laten hem nog net gaan, want meisje beiden die we zien nog een keer live in Noorderwien. No matter whatever, got the cavalry riding, high vultures gliding, coming down from the top of the hill. No matter whatever, wild country stretched, under big clouds sketched, the oasis getting you filled. Yeah, no matter whatever, could have made it all up. If only once you'd stop, make it into something personal. Things are going against you, it's not worth breaking your stride. Just along for the ride, keep a trip from ever getting dull. And in the end what you have, oh ho, is a fading rainbow and a pot of gold. No a mirage when you're chasing it down. Things you were seeing are not to be found. Life is for learning, be dragged or be driven. No matter whatever, it's still worth living. Oh yeah. There's a cast of characters with memories left to share. Maybe later to care, reliving in a good daydream. Once they had promises, mean all the world and such, and the world didn't mean that much, just pictures on a silver screen. And in the end what you have, oh ho, is a fading rainbow and a pot of gold. No a mirage when you're chasing it down. Things you were seeing are not to be found. Life is for learning, be dragged or be driven. No matter whatever, it's still worth living. It's still worth living. Flashback to a basement room, a lonely boy keeping busy,
playing Dizzy Miss Lizzie into a green-eyed tape machine, showing off in the schoolyard, get it out to my friends, yeah, saying I'm in a band, little knowing how to set the scene, yeah, no matter whatever, if you ain't done it by now, will you ever somehow catch a dream and make it real? And in the end what you have, oh, is a fading rainbow and a pot of gold. No a mirage when you're chasing it down. Things you were seeing are not to be found. Yeah, life's for learning, be dragged or be driven. No matter whatever, it's still worth living. It's still worth living. Worth living. Be dragged or be driven. April dus, de presentatie van een prachtig album, dubbelalbum, met een bijzonder verhaal dus, van Ad van der Veen en zijn muzikale maten. Lippenhuizen dus in de Pietertjerke. Het decor in ieder geval van een nieuw album, en daar had hij hem dus ook opnam. Mooi om dat verhaal mee te krijgen. Mooi hè, om het verhaal van Aaron Veeningen mee te krijgen, want die wie een tijd verleden hier bij u in de studio. In kwarten komt hij nog een keer trouwens, want dat wie het verhaal rondom Squallen en al die mooie muziekprojecten. Maar hij speelt het zelf ook, maakt het mooie nummers en hij duwt zijn hele band meenam, Aaron. Leuk dat ze best welkom trouwens. Stel eerst de band even voor. Ja, heel graag. Nou, daar zit de virtuoos op de elektrische gitaar. Maar die is wel een beetje ziek vandaag, maar dat is helemaal niet het. De Blue Hits in buurt. Ja, daarom. Maar we wensen hem veel beterschap, Rob Bergsma. Dat is best. Ja. En hier staat Willem-Jan Bultje, basgitarist en fluitist hè, bij Bootjes. Ja. En dan hebben we hier Abe Veenstra, 2 keyboards, fantastisch. En daarachter bij de drums Gerben Ozinga. Mooi dat je Jim er binnen houdt, maar ik even zeggen. Drok dwaan mij een EP, die is dan klaar en uit? Nee, de EP is nog niet uit. Die wordt later gereleased. Maar vandaag hebben we wel een nieuwe single uit. Pad van Illusie. En die gaan we ook spelen vandaag. Ja. Wat is het verhaal van het nummer? Nou, het gaat een beetje over de verleidingen waar je in de wereld van nu wel voor komt te staan. Sociale media en zo. Er komt heel veel op je af. En dan is het best wel eens lastig om de rust te bewaren. En ik merk dat ik ook wel graag liedjes schrijf over de rust vinden. Ergens de rust vandaan halen. En die haal ik uit de muziek. En toen werk ik met jonge mensen op Squallen. Hoe zit het met die generatie? Hè? Want er wordt heel veel door gediscussieerd. Social media, de smartphone, neem het al maar op. Ken die kids dat zien we er wat mee omgaan met de illusies van deze tijd? Ja, dat vraag ik ook wel eens aan ze. De ene beter dan de andere, denk ik. Ik vind het wel heel belangrijk om ze aan te moedigen om gewoon met hun talent aan de slag te gaan. Dus daar ben ik wel mee bezig. En ja, je ziet gewoon de invloed van de telefoon en ook de tijd die dat kost en die dat inneemt. Dus ja, je brengt het wel eens te sprake in je lessen, maar ook wel eens in de bandrepetities met de schoolband bijvoorbeeld. Dat klopt, ja. Hoe lang ben je al muzikant? Ja, echt. Nou, hoe is het begonnen? Ja, toen ik doe ik een heel lied jonkje weer. Dus in groep 6 de gitaar in mijn handen gekregen. En van daaruit, toen ik een beetje 14, 15 was, toen kwam ik in mijn eerste bandje terecht. En voor de rest eerst altijd als gitarist. En later steeds wat meer ook zelf gaan zingen. Eerst op de achtergrond en later met eigen ideeën ook naar voren gekomen. Ja, en nou ik mijn eigen nummers. Hoe gaat dat in zijn werk? Doe dat met de hele band of schreeuwt die al in? Nou, we werken ze wel met de hele band uit vaak. Maar ja, ik schrijf ze in principe alleen. En dan werk ik vaak ook wel demootjes uit die ook gewoon goed werkbaar zijn. En ik wil er ook graag wel solo mee kunnen optreden. Dus er moet ook een akoestische variant mogelijk zijn bij elk nummer. Dus ik vind de combinatie heel mooi met de band, maar ook alleen of met een muzikant van de band bijvoorbeeld. Dus ze zijn breed inzetbare nummers. Wat treedt toen meestal op? Want ik zei bijvoorbeeld Pinksterfeest, dus daar werken mij. Dus het is misschien wel die 2 werelden, waar met die muziek zit?
Ja, wel een beetje. Ja, ik heb vroeger zelf altijd wel in kerken gespeeld en zo. En Zie je toch echt in de gospelmuziek? ja, wel gospelmuziek. Nou, bijvoorbeeld met Abe en met Gerben hebben we ook een hele mooie muzikale projecten met kerst gedaan. Met Elske de Wal onder andere en Dwight Dissels. Dus dat was wel heel erg leuk. En ja, ik vind het wel, het inspireert me wel heel erg. En ik vind het mooi als het wel in beide werelden, als je het zo moet zeggen. Ja, ik vind het wel eens jammer hè, dat het twee werelden binnen. Want ik bedoel, het gaat om de muziek, toch? Ja, daarom. En de muziek die verbindt. Dus dat vind ik juist heel gaaf. En ik wil mijn tekst ook een beetje op die scheidslijn laten lopen, zeg maar. Dat je het Het gaat om het leven. het gaat over het leven inderdaad en hoe je daar tegenaan kijkt. Dus dat zeker. EP mat nog helemaal onmixed worden dus. Single is wel clear. Daar had ik een idee bij. Maar uiteindelijk er een compleet album komen en een tournee? Of hoe ben je vier best in die hollen daarmee? Ja, ik ben er wel mee bezig. Als de EP uit is, dan ga je wel weer nieuwe locaties zien en zo. Ik vind mijn muziek wel... Ja, ik zie het eerder terug in een theatersetting dan op een festival. Meer kleinkunstachtig dus? Nou, kleinkunst, ja, met wel muzikaal dat het veel kanten op kan. Dus we hebben met de band ook, kunnen we een best groot geluid pakken. Maar de theaterzaal, de plek waar je het verhaal kan vertellen en ook samen met de luisteraar de muziek kan beleven en er een mooi verhaal in kan terug horen, dat vind ik wel heel mooi. En lekker spelen gewoon, maar die muzikale maten dus. Ja, leuk redder hè? Ja, prachtig. Dat is toch schitterend. Ja, dat is het allermooiste. Gewoon samen muziek maken. En dan komt die kwart mei een leerling nog hè? Jazeker, met de schoolband komen we hier over 3 weken volgens mij. Ik ben heel benieuwd. Goed. Nou, zelf, mij, de band. Ja, dan mag ze het nog wel goed doen natuurlijk. Hè? Want ze let op squallen natuurlijk. Hè? Ja, ze let op. Ik heb het wel tegen sommigen gezegd inderdaad. Het staat aan op internet. Goed, ik vind het tof dat ze er binnen mij de hele band. Aaron Veninger dus. Kist ik wel op de stream vinden. Spotify staat van alles al op. Onderhoorn ik zie naar je single. En ik vind het blij dat ze er binnen. En Aaron natuurlijk in het bijzonder met de prachtige muziek hier in Noorderwind live. Wij zijn als bootjes op de zee. Wij zijn als bootjes op de zee. Onzeker wat achter de einden ligt. Maar wij hopen steeds op land in zee. Wij zijn als bootjes op de zee. Vaar je een eindje met ons mee. Onduidelijk wat achter de einden ligt. Maar wij hopen steeds, vertrouwen nog steeds op land en zee. En als de wind opsteekt en het hout van de masten bijna breekt en als het schip dan de storm overleeft, dan zijn wij een beetje zekerder van een veilige aankomst en voet aan land. Wij zijn als bootjes op de zee. Wij zijn als bootjes op een grote zee. Onzeker wat achter de einden ligt. Maar wij hopen steeds, geloven nog steeds in, vertrouwen nog steeds op land in zee.
pad van illusie, de plek van je dromen. Bracht je naar plaatsen waar je nooit dacht te komen. Het pad trekt een lijn tussen hemel en aarde. Het leven dat je leidt, lijkt opeens van grotere waarde. Het pad van illusie, de plek van je dromen. De blik op oneindig, het moest ervan komen. Dat een mistig idee de weg versperde. Je wilde door, maar kon niet verder. Je zegt niet in een God te geloven, terwijl je elke verbeelding omarmt. Het is tijd voor besef van dat wat je nu ziet. Je was aan het dwalen op het pad van illusie. Het pad van illusie ligt voor je open en nodigt je uit erover te lopen. En het leidt langs succes en langs betere tijden. Kom, zet je stap en laat je verleiden. Je zegt niet in een God te geloven, terwijl je elke verbeelding omarmt. En het is tijd voor besef van dat wat je nu ziet. Je was aan het verdwalen op het pad van illusie. Het pad van illusie. Het pad van illusie.
Na je single is uit, Aaron Veninga en zijn band. Leuke mensen, goed verhaal. En hij komt die kwart nek nog, maar dat is via de Squallenwet die les hoe jou met zijn Squallenband nog te loneren. Maar goed, op Spotify oerl wat te vinden, Aaron Veninga. Zie ik je het vooral op. Op datzelfde internet kun je de man die je bij me stiert vinden. Zeker wat de muziek onbelangrijk. Ik zeg ook al wat opnames op YouTube. Het is een beetje gluren bij de buren. We zijn altijd wel nieuwsgierig. Wat gebeurt er in Grijns en in de stad Grijns? Nou, Ralf komt uit de stad Grijns. Ben je stadjer trouwens? Dat is prachtig. Ik verstond de helft ervan. Ja? Ja, absoluut. Ja, we gaan de goede kant op. Ja, ik ben een stadje, ja. Ja, ja. En ik versta ook heel veel plattelanders ook niet, hoor. Nee, hè? Nee, want blijkbaar heeft een vriend van mij verteld dat er 50 verschillende soorten Gronings dialect zijn. Zo overdrijf ik zo daar, hè? Dat is Hij houdt gewoon bij één Friese. visserslatijn is het. Maar daar heb je waarschijnlijk ook heel veel verschillende. Maar maar ik verstond wel de helft. Dus ja. Singer-songwriter, altijd trouwens? Of heb je normaal gesproken een band erbij? Nee, echt singer-songwriter. En een band, dat is voor later. Maar eerst dit maar. Hoe lang al? Nou, ik doe het singer-songwriter al de hele tijd. Alleen sinds corona, sinds het hele COVID-gedoe, heb ik eigenlijk alle tijd is vrijgekomen. En toen heb ik mij echt daarop gaan concentreren op zo ingewikkeld mogelijk, zulke mooie mogelijke teksten. Ja, ben je van het complexe? Ja, dat hoor je bij Zucht. het eerste liedje wel. Ja. Soms zo complex dat ik het zelf goed moet proberen in te delen. Ja. Maar het is heel veel verwijzingen naar andere dingen enzovoort. Ja. Dus ik heb het geprobeerd complexer en nog moeilijker te maken voor mezelf. Nou, ik vind het wel leuk, want iedereen staat altijd van de art moet zo simpel mogelijk. Maar jij doet het gewoon lekker moeilijk. Ja, ik ga helemaal tegen het... Nou, daar hou ik wel van. Ja. Je lijkt wel een Groninger. Met een spookrijder. Groningers zijn altijd dwarsliggers. Nou ja, in ieder geval ingewikkeld, voor ons dan. Ja, mijn vader zegt altijd, je moet dwarsligger zijn, anders kan de trein er niet overheen. Nou, dat is een mooi motto. Zeker met de trein van Leeuwarden naar Groningen. Maar goed, oké, dus al lang bezig, maar ook weer niet dus. Maar nou heb je zoiets van, ik wil er wel eens een paar stappen mee zetten? Ja, ik heb al mijn liedjes, toen ik, zoveel jaar terug heb ik al mijn liedjes weggedaan. Ik was er helemaal niet blij mee. En ik heb het eigenlijk opnieuw hervonden in wat ik maak. Omdat ik hou heel van country, folk, rock, dat soort dingen. Bob Dylan, Neil Young, Tom Petty. En dat is toch wel echt mijn hoek wat ik het mooiste vind. En dat doe ik nu. En ik kijk nu wat mensen ervan vinden. En ik denk dat ik heb ook nog geen albums uit en dat soort dingen. Omdat ik... Gewoon lekker spelen, nummers schrijven en gewoon kijken van hoe valt het? Precies, dat is ook heel belangrijk. Want misschien willen mensen geen ingewikkelde liedjes. Nee. Nou, dan heb ik pech gehad. Ja. Je weet het nooit. Ja. Dus op die manier. Mooi man. Nou ja, daarom hebben we ook uitgenodigd. Ik vind het sowieso leuk om eens even mensen uit Groningen hier te hebben. En zeker als je gewoon met de gitaar durft te gaan staan. Want dit is veel thuis. Je staat hier nu in een studio. Maar sta je veel in kroeg of zalen te spelen? Ja, ik heb dus RTV Noord gestaan. 2-3 weken geleden heb ik bij RTV 1 ben ik geweest. Met 5 liedjes. Ik sta 2 keer in de maand bij Buckshot. Met open mic presenteer ik daar. Maar dan hangt er ook maar vanaf of dat doorgaat, hoeveel animo ervoor is. Ja. En dat soort dingen doe ik. En het liefst dat ik ook nog wat festivals ga doen. Maar wat ik al zei, als je begint altijd rustig. Altijd rustig beginnen. Nou, vind ik ook leuk dat je hier vanaf begint. Tenminste, te zijn. Nou, en ik ben blij dat jij er bent. Want ik zag ook een aflevering met Boudewijn de Groot. Ja. En dat is ook een van een van de mensen waar ik heel veel respect voor heb. En ik vind dat je goede interviews doet ook. Dus, ik hoop dat deze wordt bevalt. Tot nu toe wel. Anders komen we maar weer. Hartstikke mooi man. Hey, wat wordt je eerste nummer? Mijn eerste nummer is Old New Borrowed Blue. Ik durf bijna niet te vragen wat het over gaat. Want het is vast een heel complex verhaal. Het is Old New Borrowed Blue is zo van, dat is als je gaat trouwen. Hè? Dat is sowieso complex. Dat is sowieso complex inderdaad. Maar als je gaat, het is als het ware het Nederland, Oud Amsterdam en Nieuw Amsterdam. Nieuw Amsterdam is gewoon New York. Ja. En die hele reis en die mensen die dat avontuur aan zijn gegaan, is heel mooi. Maar Nederland vind ik zelf ook heel mooi. Dus het is een soort van complex ding. Want er zijn heel veel dingen tussen gebeurd. Nou ja, daar gaat het in principe over Oud en Nieuw Amsterdam. Dan hoor ik het simpel. Dit is hem live in Noorderwien. From the wind and the mills and the grass and the clay, to a new land where the apple is big. Will you make enough for a rainy day when they find out what makes you tick?
From the water and the dikes and the wooden shoes to the country with cowboy boots, we've made grave mistakes to get the blues. Beware of our shared roots. From old Amsterdam, where a cabin was rent, to New Amsterdam for a chance, we were living large on borrowed time and land across the blue expanse. From the water and the dikes and the wooden shoes to the country with cowboy boots, we've made grave mistakes to get the blues. Beware of our shared roots. Whoa, there's the ocean. Whoa, there's the journey. Whoa, there's the ocean. Whoa, bon voyage. Whoa, there's the ocean. Whoa, there's the journey. Whoa, there's the ocean. Whoa, bon voyage. The wind and the mills and the grass and the clay, to a frontier of a digital age. Will you make enough for a rainy day, or be cared for in a golden cage? From the water and the dikes and the wooden shoes to our first steps in boots in space, we've made grave mistakes to get the blues and thrive in this red race. Hij schuilt het ingewikkelde dus net. En daar hoor ik zeker wel van u. Daarna is nog een nummer hier bij u in de studio. Ralph Louis schreeuwt het op in agenda of wat dan ook in ieder geval. Hij is oorlog wat te vinden op internet. En Joert is bij u in de studio. Daar ben ik heel erg blij mee. En we gaan hem ook zeker volgen. En ik hoop dat jouw mijn programma, uw programma hier volgen. Want Noorwegen is er gewoon na je weken weg. Bedankt voor het zien. Bedankt voor het hartje. En dit is hem nog één keer. Ralph Louis. The horizon is the event. Something or other, days on end. It's coming out of nothingness. I'm expecting nothing less. There's a black hole where light should be. So move along, there's nothing to see. It's getting lonely out here. It's getting lonely in here. It's getting lonely out here. It's getting lonely in I stared too long into the abyss.
It starts to look back within the calmness. I try to decipher the background noise and listen for a soothing voice. I need a moment of truthful persistence when things can pop in and out of existence. It's getting lonely out here. It's getting lonely in here. It's getting lonely out here. It's getting lonely in here. No way, there's no entry you can't follow, you can't help me. No way, there's no entry you can't follow, you can't help me. It's getting lonely out here. It's getting lonely in here. It's getting lonely out here. It's getting lonely in here. Ik ben op zoek naar geluk. Een heerlijke plaats voor mijn dromen. Die niet stuit op de pijn. En verder kijkt dan mijn eigen ogen. Ik heb de tijd lief gehad. In kleur bij mij aanbevolen. En de gelegenheid maakt ook een dief. Maar jij hebt mijn hart niet gestolen. Ik ben op zoek naar mezelf. Hem al zo vaak tegengekomen. Maar de deuren bleven dicht, want ik zag nog niet hoe jij me zag. In jouw licht, in jouw licht. Ik ben op zoek naar geluk. Ik ben op zoek naar geluk. Plenty for Eureka shouts
what the odds can do without. But lack of originality shows how elusive it can be. My muse tries to be there for my opus 911. 1,000 tries before I may get my magnum opus done. You're my mother, sister, wife. You're my mistress, 1 of 5. You're my father with a toast. You're the man I hate the most. My muse tries to be there for my opus 911. 1,000 tries before I may get my magnum opus done. It will be done. It will be done. Opus 911. It will be done. It will be done. Opus 911. Is magic for adults and kids. Less and less discovery. Are we there yet creatively? My muse tries to be there for my opus 911. 1,000 tries before I may get my magnum opus done.